Want je toe die story abra Bijbel. Omdat die deze mij brief taki. Wanneer je sterft, je naar de hemel gaat. Of naar hel. En dat leert de wereld vandaag. Het maakt niet uit of je slecht hebt geleefd, je gaat naar de hemel. Je gaat naar hel. Wel, de Bijbel heeft een andere beschrijving. Die deel op je wang, we maken een Bijbel taki. Omdat de Bijbel hebben antwoord voor God. We gaan de Bijbel laten spreken. Op je wang, if you want sabi, van you meki, van Libisma meki, dan gaan we de Bijbel laten spreken. Bijbel het we naar boek van Genesis 2 vers 7. Dat we nou lezen in midrape. En dan mo broken pis kilo biwang. Wat de Bijbel eigenlijk zegt omtrent staan van de doden. Voor Libisma meki. Waar gaat iemand wanneer hij sterft? Maar ik kan lezen. Toen formeerde de Heere God de mens van stof. Toen formeerde de Heere God de mens van stof uit de aardbodem en blies de levensadem in zijn neus. Alzo werd de mens tot een levend wezen. De Bijbel zegt de mens werd een levend wezen. Schap met twee dingen. Met Adam en Eva. Kan het dotti? Het blaast een levensadem in het dotti. En de mens werd een levend wezen. Dus beste mensen, niemand ziel, de management aquí, God moet een ziel in jou. U bent een ziel, ik ben een ziel. De Bijbel zegt, de ziel die zondigt, die zal sterven. Nogmaals, wanneer u sterft, gaat u in uw graf. U gaat niet naar hemel, u gaat niet naar hel, u gaat naar uw graf, beste vrienden. Er zijn nog teksten dat ik ga, maar sorry de tekst nog doen. En maar sorry sa Bijbel het taki, omtrent tewasma et de. Barangasa, wolu ko ifa, sa Bijbel het taki, die Abraham deed. Onze voorvader Abraham kon deed. En sa Bijbel het taki Abraham. De Bijbel zegt, van de aartsvader Abraham staat geschreven en vele anderen dat hij gestorven en begraven is. En Abraham gaf de geest en stierf in hoge ouderdom. Oud en van het leven verzadigd. En hij werd verkaderd tot zijn voorgeslacht. En zijn zonen Isaac en Ishmael begroeven hem in de spilong van Machpelah, in het veld van Efron, de zoon van Getit Zohar. Mamre gelegen is. We zien op je taki, Abraham, onze voorvader Abraham, is ingeslapen in de bering. Nogmaals, niemand wanneer hij sterft, gaat naar de hemel, nog naar hel. Hier is mijn preekje taki, er bestaat al een hel. Beste vrienden, hel bestaat er nog niet. Hel zal bestaan wanneer God deze wereld zal veroordelen. Laat het duidelijk zijn. Als iemand sterft, kan die persoon niets weten. Nee. De Bijbel zegt verder, broeders en zusters, in het boek van Genesis 25 vers 8 tot 10. En Job getuigt dat bij het sterven alles ophoudt. Wanneer ik het dodenrijk verwacht, als mijn tehuis in de duisternis mijn leger spreekt, tot de groeven zegt, gij zijt mijn vader tot de wormen, mijn moeder en mijn zuster, waar ergens is dan mijn hoop. Ja, mijn verwachting, wie kan haar ontdekken? Zij zullen naar de diepten van het dodenrijk nederdalen. Beste mensen, wanneer iemand sterft, gaat die persoon in het dodenrijk. Dodenrijk, een ander woord voor dodenrijk is graf. Graven bij elkaar. Wanneer iemand sterft, gaat die persoon in zijn graf. Dat was maar de lobbywan. Dat was maar de lobbywan. Als maar te binnen grebi. No was maar korju, tak te was mij dede. Hij vrede, hij contact naar jou. Dat is een leugen. De Bijbel zegt de doden weten niets. Puluko morofara lobbywan. Sa Bijbel en tak morofara. Ik laat de Bijbel vandaag spreken, niet mezelf. De Bijbel zegt in het boek van Job
13 vers 16. Ook David zegt dat in het dodenrijk geen gedachtenis meer is. Hij zegt in een van zijn psalmen tot God, want in de dood is er geen gedachtenis. Wie zou u loven in het dodenrijk? Beste vrienden, niemand wanneer hij sterft kan nog leven. Er is geen enkele dood na leven. Laat mensen u niet voor de gek houden om te zeggen dat is maar dede, als man kan opleiden naar u neti. Wie is als man kan tegen dat man spoeken je lobby wang, de als man dat je kan spoeken en zelf want te was maar dede lobby wang, kan die persoon niets meer doen. Niemand kan u wat doen, if de dede lobby wang, kan die persoon u niets meer doen, beste mensen. Omdat de Bijbel zegt, in de dood is er geen gedachtenis. Wie zou u loven in de dodenrijk? Wanneer je dood bent, bent u dood. Niemand kan u meer komen bezoeken. Jullie man tak naar de desma, want de Bijbel zegt, de doden weten niets. Hij tak maar over al in het boek op Psalm 115 vers 7. De Bijbel zegt, brada, ik ga lezen in me. Meka Bijbel tak lobby wang, meka Bijbel tak tide. Zelfs aan een asmatij tide. Wat gebeurt er met iemand wanneer hij sterft? Halleluja. Niet de doden zullen de Heere loven. Niemand van wie in de stilte zijn neergedaald. Lees het dan, lees brada. Niet de doden zullen de Heere loven. Niemand van wie in de stilte zijn neergedaald. Halleluja. Sa Bijbel tegen wie? Niet de doden zullen de Heere loven. Niemand van wie in stilte zijn neergedaald. Dat wil zeggen, beste vrienden, daarom betekent het mesisma in rouwdienst solesi. De wacht aan laatste moment, dat is maar dede, dat we kunnen grevi, dat we tak meikers, dat we een boelboy, de lee lobby wang, na lee de lee. Dat is maar dat libi lobby wang, in bigi tegen no taki lobbying. Ano ta dede, want ta dede, ano mayere no ti lobby wang. Maar ik smakor you, meres mij tak solesi tak ja, de doden, ako stribang amine ti mi makami, de Bijbel zegt, zijn demonen. Bijbel tewi taki tewi wan rai, kona kado, sabe ko supuna wa desma. De Bijbel zegt in het boek van Jesaja 9 vers 22, zal de levende de doden vragen vooraan. Tot de wet tot de getuigenis van wie niet spreekt naar het woord, is er geen dageraad. Lobby wang, nomek de makori morofara. De doden weten niets. Laat iemand die voor de gek houden. Wie is geen matere dom, voor ze de tijd dat je bent. Want de matere ba in de matere dat je bent. Want ze zal niet meer horen. De doden weten niets. Maar lees de volgende tekst. Halleluja. In Prediker 9 vers 4 tot 6, a Bijbel letaki. Want voor al wie tot de levenden behoort, is er hoop. Immers, een levende hond is beter dan een dode leeuw. De levenden weten tenminste dat zij sterven moeten, maar de doden weten niets. De levenden weten tenminste dat zij sterven moeten, maar de doden weten niets. Zij hebben geen loon meer te wachten, zelfs hun nagedachtenis is vergeten. Zowel hun liefde als hun haat en hun naijver zijn reeds lang vergaan en zij hebben nimmer deel aan iets dat onder de zon geschiet. Lobby wang hier sa Bijbel het aki. De doden weten niets. Ito wan lazy. En mi tegen je ito wan lazy. Als je weet dat iemand op sterven ligt, nou wacht niet aan de regel tegen dat je abedo aan boesma, abedo aan boe. Nee, want ze zal niets meer horen. En ik hoor mensen soms zeggen, laten we voor die persoon bidden, dat kan door een hemel. Lobby wang. Wie should beg 1000? Wie is nou maar op biggie dom die komt begin aan jou? Die persoon zal niets meer horen. If a spada libi, data libi you must bekeren. Want ik deed lobby wang. Want if you did it, no one bekering no demoro te was maar dede. Daarom, als je zijn stem hoort vandaag, verhard uw harten niet, beste Surinamers. Want als u sterft, is het afgelopen. Dan moet u wachten. Als u bent gestorven in Jezus, dan moet u wachten voor de opstandingsmorgen. Maar als u bent gestorven in de duivel, dan moet u opstaan voor het oordeel. Beste vrienden, kies vandaag wie gij die dan zult. Er zijn maar 2 wegen. Er is geen borenpassie. In de hemel is er geen borenpassie. Borenpassie in de hemel.
So lees na te ga dansen, je jump op skotu, wat we nou pai. In hemel dat no de lobby wang. In hemel dat no de. If no you make a stap en je bent gestorven in Satan, dan rest het oordeel voor u. Maar als je er in Jezus, je zet jezelf naar elkaar lobby wang, dat je sapt dat je a resurrection, a opstandingsmorgen, dan je lobby wang. Dan met tegen je zonas met idee. Blijf die geloven in die kwakzalver zijn leren taki. De was maar dede, osrekasani. De lobby one is een misleiding. De doden weten niets. Please come on for me, brother. Halleluja. In Prediker 9 vers 10, een Bijbel etaki. Al wat uw hand vindt om naar uw vermogen te doen, doe dat. Want er is geen werk of overleg of kennis of wijsheid in het dodenrijk waarheen gij gaat. Halleluja. Al wat uw hand vindt om naar uw vermogen te doen, doe dat. Want er is geen werk of overleg of kennis of wijsheid in het dodenrijk waarheen gij gaat. De Bijbel is duidelijk, beste mensen. Wanneer u dood bent, bent u dood. Klaar, punt, uit. Niemand meer kan voor u bidden. Lobby wang, in het dodenrijk kan u niet meer werken. Daarom, als u nu kan werken, werk nu. Oké. Want als u sterft, is het afgelopen. En daarom wil ik aan de jeugdigen zeggen, wacht niet. Is dat possible bij ons met die bari, met dat ook toe. Tem tap 30, dan moet hij Libië. Was hij 12 jaar. We dansten samen. Want die wada, aan mij also, aan mij vertressen, langs de weg, niet wetende, broeder Rijkman, dat ik wat je kon pakken, schema me op en dan man ter plekke. 12 jaar was die man. Dit is nog op Mati. Ja. Dit is nog op leeftijd. Dit is consuma, dit is contact no, if oom. Skelet komt idee en dan nak naar je door, is het afgelopen. Maar als je kiest tegen Jezus en als je het idee in Jezus, dan is het dat je een opstanding wordt tegen je naar mij. Broers en zusters, beste Surinamers, verhard uw harten niet. Er zijn maar 2 weken. Ja. Er zijn maar 2 boren masino de naar hemel. Dit is meer maar dat je nepsi hustle. Bij de one de rapper in Amerika. Dat is mij teken was dat ik nepsi hustle in hemel. Tupac in hemel. De Bijbel zegt als materie gaat die persoon in zijn graf. Want wie zou u loven in de dodenrijk? Beste vrienden, dat ben ik gewoon dat idee. Voor tegen u. Wacht niet tot morgen. Wacht niet tot morgen. Morgen kan te laat zijn. Ja. Morgen kan te laat zijn. Ay yayo libi kan potje een probleem. Voor si broer Rijkman. Ja. Dobe yayo furu. Ja. Alas op mas ubelok go. Ja. Maar sabi di met Jezus. Dat Jezus kent je niet. Dan wordt ik een man van je vrouw. Maar dat leert de wereld niet. De wereld leert ons dat je met iedereen mag vrijen. Dat Ja. je wil live your life. Dat betekent die wat los mij wakaja. Zo lazy. Na depressie. Want ze weten niet meer wat ze moeten doen met wie ze moeten gaan. Ja. Ze hebben geen hoop meer. Ja toch? En ze zijn zo lazy. Zelfmoord is de oplossing. Dat Zelfmoord maakt het nog erger weer. Ja. Want in de kilo schrijf je put je familie in en we moeten een probleem. Terwijl als je hebt Jezus, Ja. amen, als je hebt Jezus, Ja. dan snap dat kijk je kan komen. Ja toch? Dat zelfmoord kan weg. Want je hebt Jezus. Amen. Dat is wat de Bijbel zegt. Alles maar staat er in Jezus. Ja. Er is hoop. Er is hoop voor u. Als uw oma is gestorven in Jezus, hoop voor dit. Als uw broer is gestorven in Jezus, hoop voor dit. Als uw vader of uw moeder is gestorven in Jezus, hoop voor dit. Maar heeft de kinderen in Satan, hoop voor elkaar, want dan hoor je wachten u. Lobby wan vervoerders met la funo den dija, ali met don christen, die le robet man boku. Lobby wan Bijbel en tijd wie taki karose voor la fuandi.
De Heer zal zelf lachen een dagje. Allah maar zijn tekkie. Dat lukt de christenen. Dat lukt de wiswasi. Direct bij Yola Yola. Dat de wakopriki kimi. Lukt de. Lobby wa me wat tegen wa sani. A judgment day voor kade op ons spoedig. En de 7 laatste plagen. Of voor het akrontapu. En we no denk dat je wan accepteer de 7 laatste plagen lobby wan. Lobby wan. Want de 7 laatste plagen zal openbaring 16 tegen lobby wan. Zal de duisterste dag zijn. If you know better lobby wan. En je maakt de 7 laatste plagen mee. Zal wat akrontapu. A money voor je no maar jep you. A fame voor je no maar jep you. Lobby wan. De kade oordeel na akrontapu spoedig. We want tegen wan smat idee. Kies voor Jezus. Als u voor Jezus kiest, gaat u niet in het oordeel zijn. Dan bent u gered voor het oordeel. Maar als u kiest, broers en zusters. Als u kiest voor de duivel. Dat is Saptaki. Er zijn maar 2 boeken. Ja. Boek des doods. En het boek des eeuwig leven. Benen was schrijven. Gaat die naam geschreven zijn in het boek des eeuwige dood? Of gaat die naam geschreven zijn in het boek des eeuwig leven? Alles wat wij doen wordt opgeschreven. Wat denkt Taki? Boren in hemel. Nee. Boren is in hemel. Alles wordt opgeschreven. De Bijbel zegt, er is een boek, er is een gedenkboek waar al jouw daden worden geschreven. De engelen voor Gado, de bezig in hotel Alassani. Daarna wil ik aan iemand zeggen vandaag. Als u voor Jezus kiest. Als u voor Jezus kiest, beste mensen. Ja. U kiest ook een boon sani. Yes. Bless me, brother. Bless me, neef Jezus. Lobby wang, beste jeugd. Do denk dat seks, ocha rust kon jullie bi. Nooit. Do denk dat party, tourbus, ocha rust kon jullie bi. Nooit. Al deze dingen zijn in de leid. Ja. Doelloos. Mister bent er op auto met een takving. Ja. Ouro dans maar knap ja. Ja. Dans jongen op battle. Win derde plaats. School in de danskampioenschap. Maar Isabi, no de Sanja, maar we kan je rust komen in Libi. It's all about Jesus. It's all about Jesus. En ik blijf zeggen, if you did it today, waar zal uw naam staan? Oké. Als u doodgaat vandaag, waar zal u zijn? Er zijn maar 2 opstandingen. Ja. Opstanding ten eeuwig leven. En een opstanding ten eeuwig verdoemenis. Waar zal u staan, beste mensen? Heb je ooit afgevraagd, Tim, waar als ik vandaag sterf? Pemode, waar zal ik zijn? Waar zal ik geopend worden? Beste vrienden, hel is een realiteit, maar hel is er nog niet. Daarom geeft God ons elke dag kansen om ons leven te geven aan Jezus. Als u zijn stem hoort, verhard uw harten niet. Als u zijn stem hoort, beste vrienden, verhard uw harten niet. De komst van Jezus is dichterbij. Ja, heel dichtbij. Wanneer wij elke dag opstaan, is het een stapje dichter bij de Heer. Ja. Jezus komt spoedig, beste mensen. Jezus komt spoedig, beste vrienden. Waar zal u staan? Beste jongeren. Peo knapu. Wakama wakafro, peo knapu. Te Joshua Diodoro. Ini kayo mample wakama ngikado. Te bigi Diodoro lobiwang. Ala de dance matif mi. Bise me de wa hip hop, me de wa hip hop man. Me bringas totamet. Ma hip hop komei. Kiros hip hop be kacharos kimi. Dat denk niet die losse hip hop wereld. Want hip hop, beste vrienden, is meer dan wat we denken. Sommige mensen denken dat hip hop naar gewoon stijl, naar gewoon dansstijl. Hip hop, beste vrienden, is een religie. Hip hop heeft zijn eigen regels. Hip hop, er bestaat een hip hop Bijbel. If you know myself that me want tell you ansani. Hip hop is een religie. Bless you, take a step, brother. Take a step, hier is lobby. Bless you, bless you. Lobby, waar zal u zijn? Waar zal u zijn wanneer Jezus terug zal komen? Ik wil u aanmoedigen. Kom naar Jezus.
Ja. Kom naar Jezus. Heeft de oplossing. Kom naar Jezus. Ja. Jezus wil u redden. Yes. Hij wil uw naam schrijven in het boek van het Lam. Jezus, beste vrienden, wil uw last verzachten. Kom naar Jezus. Kom naar Jezus, mijn brada. Melobisisa. Kom naar Jezus. Maya, kom naar Jezus. Ba, kom naar Jezus. Maya, kom naar Jezus. Maar Jezus staat al open. Kom en ontvang de zegen van God. Wanneer we komen naar de wang, we kunnen horen hoe schrijf. Maar isabi, omdat als we broin wie, we kunnen komen voor via informatie. We weten waar gaat u staan. We gaan hard u abi. Kom naar Jezus. Als je gebed nodig hebt, je deed je wat kapsa, if je hebt een van nodig, kom te gaan begi lobi wang. Kom te gaan begi. Kom te gaan begi. Misschien heb je problemen thuis. Span op je. Je man skop je, amai voor je, amai mishandel je. Kan je vieren dat je ook hier niet heeft te lobi wang. Kom naar Jezus, kom. Kom te gaan begi. We zijn hier voor begi naar jou. Mega stap Jezus. Tijd is kort om te spelen, beste mensen. Te veel jongeren gaan dood zonder dat ze Jezus hebben geaccepteerd. Kom naar Jezus. Hij is degene die u kan helpen. Hij alleen. Jezus. It's all about Jesus. Yes. Ik ben erbij van Jezus naar jullie die zou ik vandaag niet hier staan. Beste vrienden, Jezus is nog steeds het antwoord. Kom naar Jezus. Kom naar Jezus, beste mensen. Kom naar Jezus. Tijd is kort. Hoe tap je weer zien? Bijbel leert dat in de laatste tijd spiritisme take over. En die die walos maar naar rust. En die gaan doen naar spiritisme. Spiritisme gaat zo zeggen dat u iemand opoffert. Beste Surinaamse volk. We want tell you today. Kies voor Jezus. Kies voor Jezus. Nog een hartje uit. Kies voor Jezus. Wanneer u straks naar huis gaat en u hebt pijn, niemand gaat met u meevoelen. Ja. Maar Jezus wel. Yes. Geef Jezus een kans today. Geef hem een kans vandaag in uw leven. Tak broer Daniel. We gaan give naar Jezus. Yes. We gaan give naar Jezus. Jezus is het. Jezus is het die u kan redden. En Jezus alleen. Sola Scriptura. De Bijbel en de Bijbel alleen. Sola Gratia. Jezus en Jezus alleen. Sola Christus. Christus en Christus alleen. Ik wil u zeggen, nogmaals. Wanneer u sterft, waar zal u zijn? Wanneer u sterft vandaag, bent u gegarandeerd voor het eeuwig leven. Amoy trouwens zei weer Rabbi Wang. Amoy die zei Abi. No kom maar redden u. Rabbi Wang, kom naar Jezus. Kom naar Jezus. Kom naar Jezus. Ik kan de blesser naar Kondre. Ik kan de blesser die Kondre. Ik snap dat gewoon die. Adeo kom broeder Rijkman. Ja. Wanneer Jezus zal komen. En hij zal zeggen tot degenen die ready waren. Goed gedaan, gij trouwe dienstknecht. Oké. Goed gedaan, gij trouwe dienstknecht. Ga in door het poort. En geniet de wils, mijn vaders. De zegeningen van mijn vaders. De boom des levens, beste mensen. Het nieuw Jeruzalem zegt de Bijbel, openbaring 22. En daar weet ik, we gaan naar paradijs voor Jezus. Daar is onze thuis. En daar gaat onze thuis zijn. Het eeuwig leven heeft God al ready gezet voor u. Beste vrienden, waar zal u staan bij het oordeelsdag? Zal je aan de kant staan van Jezus? Of zal je aan de kant staan van Satan? Kom Jezus. Jezus, you can come to Jesus. If you have a problem, come to Jesus. Hij alleen. If you must pray for you, come to Jesus. Hij alleen. God don't want to kiss man. Ja. Regering no man kiss man. Politiek partij no man kiss man. No. Jezus wang. Jezus wang. Jezus wang. May God bless you, Lobby Wang. May God bless Sarna Kondre. Nogmaals, als je zijn stem hoort,
verhard uw harten niet. Alsjeblieft. Lobiwang, er zijn boeken hier. Er zijn bijbels hier. Contact ding, we hebben een speciaal voor u gekocht. Contact de Lobiwang, uwang gieng. Met je go lazy. Je kan zitten schrijven, van wie kan ik voorbereid? Hoe kan ik voorbereid zijn? Klap in de boeken, ja Lobiwang. Hoe kan ik voorbereid zijn? Jezus kent je aangezien des persoon. Maar mij denk je, dat kom. Kom zoals je bent. Dat mij ook denk je. Je wordt een dragen en zorgen voor je. Kom naar Jezus. Kom naar Jezus. Met God bless you, maar vara Lobiwang. We hebben boeken hier, Bijbels hier, kom je registreren. Kies een Bijbel, lees een Bijbel. Een Bijbel, je hebt je van je voorbereid. Ja, oordeelsdag voor gado. Je roken, je moet maar garanderen je. Ja, oordeelsdag. Maar Jezus wel. Jezus wel. Zijn bloed is voor u vergoten. Op Golgotha. Toen hij daarheen, broers en zusters. Bedenk je me naar je Lobiwang. Jezus bedenk je me naar je dat we daar Golgotha. Wel, nu aan het today. Hij staat aan de deur en hij klopt nog steeds. Ja. Verhard aan de beste Surinamer. Dan ik kan moeder koor you. Dan ik kan vriend koor you. Dan ik kan man koor you. Want hij jongen die in de kamer. Je alleen. Suffer. Je alleen. Heeft stress. Kom naar Jezus. En kom naar Jezus. God zegen verder beste mensen. En Jezus loopt you. Zo met die wat tapu. Dan ben je gisteren naar Kondre. Ben God bless naar Kondre. Ben God bless aan de regering. Ondanks zoiets dat men alle mensen stappen. Maar je moet respecteren aan de regering. Ben je aan de regering ook toe. En dan wat je asma. If je hier stevig kan tak naar je idee. Verhard je harten niet. Want hij komt terug. Beste vrienden. Ben God bless je, kom maar in aan voor Jezus.